Goedenavond, dit is Zeeland Nu van 3 maart. Het Zeeuwse festivalseizoen staat weer voor de deur. En om dat zo goed mogelijk te laten verlopen, staken de Zeeuwse festivalorganisaties vandaag in Overzande de koppen bij elkaar. Ze kunnen namelijk nog heel wat van elkaar leren. Omdat we eigenlijk wel eens een keer al die kennis die we op al die verschillende festivals hebben met elkaar willen delen. En het begon een beetje na corona dat we zagen van, goh, ja, hoe zit dat nou met die regeltjes? En in plaats van dat we dat overal op die zoldertjes zelf zitten uitvinden, hebben we elkaar toen een beetje weten te vinden. De organisatoren praten over onderwerpen als festival-line-ups, maar ook over duurzaamheid en de spreiding van festivaldata. Zo proberen ze de Zeeuwen een zo goed mogelijk festivalseizoen voor te schotelen. Hoe belangrijk is nou die organisatie dat jullie bij elkaar worden gehaald als alle festivalorganisatoren? Nou, ik denk dat dat best wel belangrijk kan zijn. Want anders ben je alleen maar een eilandje. En we hebben eilandjes genoeg in Zeeland. Dus ik denk dat het bij elkaar brengen heel erg belangrijk is. Hoeveel zin heb je in het festivalseizoen? Ik heb er wel zin in. Dus er komen er een paar mooie aan. Je bent benauwd dat je tegenover een ander, dat het misschien klagen wil ik niet zeggen. Maar toch dat je denkt bij jezelf, oh, daar komt ze weer. En dat wil je niet. Maar hier is het gewoon een warm gevoel. José van Hezen uit Goes verloor 2 jaar geleden haar man na een kort maar intens ziektebed. Sinds een tijdje bezoekt ze het nabestaande café van SNWO in het Geerteshuis in Kloetingen. Er wordt gesnotterd, maar er wordt ook gelachen. En dat is misschien juist ook wel belangrijk. Dat is heel goed, ja. Het nabestaande café bestaat dit jaar 5 jaar. Mensen die een naaste hebben verloren komen bij elkaar en vinden zo steun en hulp. Per keer komen er 10 tot 12 mensen. En daar is behoefte aan. Die zichzelf echt weer op de rit hebben kunnen zetten door gewoon hier te zijn met lotgenoten. Door toch een gevoel te hebben van erkenning, herkenning, boodschappen. Hoe doe jij het nu, want de kasten zijn half leeg. Dat soort dingen eigenlijk. Dus er wordt heel veel gedeeld door de mensen onderling. Dat is echt zo mooi om te zien. Het is bedoeld voor inwoners van Goes. De eerstvolgende keer is 20 maart vanaf 10 uur in de morgen. Al ruim 30 jaar is het op woensdag bridgeavond, hier in het dorpshuis van Zoutelande. Maar de Bridge Club kampt al enige tijd met een ledentekort, waardoor ze nu noodgedwongen moeten stoppen. En wij waren een van de weinige dorpen waar nog een echte Bridge Club fungeerde. En daar komt dan nu toch helaas een einde aan. Heel jammer dat het zo loopt. Extra zuur, omdat de club verder volledig gezond is. Ze beschikken over een mooie locatie en hebben nog genoeg geld in kas. Maar een gegeven is wel dat de aanwas van onderaf, en dat is ook landelijk wel een trend, die is er niet of haast niet. En dus gaat dat zich uitwerken in de gemiddelde leeftijd van leden en op de duur. Ja. Desalniettemin kijkt Jos terug op een mooie tijd en heeft hij er ook nog wat aan gehad. Je houdt je geest scherp, je hebt de contacten. Soms ben je boos op je partner, een andere keer lach je je dubbel om een geestige situatie. En dat alles maakt dat de sfeer ook heel goed is op onze club. De Bridge Club in Middelburg viert momenteel haar 90-jarig bestaan. Maar ook zij worstelen met het ledenaantal. Ze laten daarom weten dat Jos Boot en zijn partner van harte welkom zijn. Wij gaan met mijn maat en ik nog een club uitzoeken. De wind was vandaag veel minder dan gisteren, maar we zaten nog precies onder een wolkenzone die vooral vanochtend op veel plaatsen nog wat regen bracht. En vanmiddag was het op veel plaatsen nog donker, maar droger. Toen was er vooral op Walcher en in West-Vlaanderen nog wat lichte regen. Vannacht gaat die zone met veel bewolking en nog een kleine bui toch langzaam naar het oosten. En van het westen uit komen er later enkele opklaringen. Dat geeft onder de ochtend kans op mist en minima van 2 tot 5 graden. Maar die opklaringen geven morgen ook af en toe zon met eerst enkele mistbanken. En overdag natuurlijk ook wat stapelwolken die gaan ontstaan. Maar het is droog en 's middags 10 à 11 graden bij een zwakke tot matige wind uit zuidwest tot zuid.
Dinsdag en woensdag draait de wind naar zuidoost tot oost en is dan meest matig. Maar belangrijker is dat wolkenzones bij ons weer bij elkaar komen. En het geeft die dagen ook af en toe wat regen en maar weinig zon. Donderdag lijkt een oost-noordoostenwind wat drogere lucht te brengen. En het geeft dan meer zonnige perioden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.